zetten we software in op een manier die ons leven leuker en makkelijker maakt? Maar vooral ook, wanneer gaat software echt te ver? Dit is de podcast Vissia Visie. Met elke maand een actuele kwestie waar software een cruciale rol in kan spelen. Journalist Hans van Willigenburg stelt de vragen namens ons allemaal. Softwareondernemer Herman Vissia geeft antwoord namens de softwareindustrie. De scepticus versus de optimist. Aflevering 24 van Vissia Visie. Ik mag wel zeggen, nog even los van wat we zo gaan bespreken. Je ziet er ongelooflijk fris uit. Je ziet er altijd fris uit, maar ik heb nu het idee dat je net onder de douche vandaan komt. Ja, elke ochtend uiteraard. Maar nee, het gaat goed. We zijn weer terug uit Minsk. Ja, want jij bent, voor de mensen die dat niet gevolgd hebben of minder gevolgd hebben, jij bent hoe lang in Wit-Rusland geweest, in Minsk? 8 dagen. 8 dagen, oké. Nou, daar gaan we het zo ook over hebben. Want het is toch een deel van de wereld waar we als gewone sterveling althans niet zo snel zullen komen. Dus daar ben ik nieuwsgierig naar. Om eventjes een kleine sfeerschets van deze aankomende aflevering te geven. We hebben het even kort voorbesproken. En volgens mij zitten we natuurlijk in deze podcast in een soort long battle. Ik wil het niet direct met de Oekraïne-oorlog vergelijken. Dat is zo deprimerend. Maar laat ik het zo zeggen, crypto's is niet echt een onderwerp waar je eventjes 2 of 3 dagen induikt om dan te zeggen, nou, we gaan een vredesakkoord sluiten en dan we zijn weer goede vrienden. Het is een long battle en als het goed is, als ik het goed begrijp, Herman, gaan we het over die long battle die crypto is ook deze keer weer hebben. Ja, je ontkomt er niet aan, hè, eigenlijk. Ik bedoel, je zult op de een of andere manier zullen we, is het echt een strijd op leven en dood. En we weten alleen niet wanneer de ene dood zal gaan. We weten wel, laat ik zo zeggen, ik weet denk ik wel wie er zal sterven. Alleen, ik weet alleen... Je geeft het slot nog niet weg. Nee, maar... het is mooi om te zien hoe dat zich allemaal aan het ontwikkelen is eigenlijk. En dat... Nou zeg je het heel netjes. Ja, maar ik denk ook dat je het zo moet zien. Ik denk niet dat er een... het is geen... het is geen goed... Nou, misschien is het toch ook wel weer een strijd tussen het goede en het kwade. Maar... een beetje cru als je dat zo zegt. Ja, dat een hele hoop mensen de podcasts zijn voor vrije gedachtenvorming, dus alles mag. Ik denk dat dus noem het dan maar de strijd tussen goed en kwaad. Dat is ook wel een... Jij zegt leven en dood, goed en kwaad. Dat zijn inderdaad grote woorden. Maar ik denk dan wel inderdaad, als je net uit Wit-Rusland komt, daar gaan we het zo over hebben. Die biedt dan wel misschien inspiratiebron voor als we dan toch een grote thematiek bij de horens vatten. Hè? Ja, maar ik denk dat een van de dingen die ik daar gedaan heb is... ik geef college op de universiteit over Bitcoin. En dat is volledig altruïstisch, laat ik het zo zeggen. Mm-hmm. Maar wel met een reden. Omdat ik denk dat het superbelangrijk is dat ook zij, net als wij... in aanraking komen met Bitcoin op de juiste manier. Dus niet vanuit een... gedreven door propaganda, wat nogal bon ton is in een land als Wit-Rusland. Ja. Het is vrij lastig om daar echt naar de tv te kijken zonder dat je wenkbrauwen een meter omhoog schieten. En dan is het toch leuk om de kans te krijgen om... laten we zeggen, iets neutraals. Wat is Bitcoin? Dat naar voren te brengen. En mensen dan zelf te laten zien en te laten nadenken over wat Bitcoin zou kunnen betekenen in hun situatie. En hoe zij moeten overleven in een... toch een vrij Stalinistisch geregeerd land. Gaan we het zo uitgebreid over hebben. Of nu eigenlijk.
Want jij hebt een geschiedenis. Kijk, jij bent in Minsk geweest, 8 dagen. Maar je hebt natuurlijk een hele geschiedenis met Wit-Rusland. En het is misschien voor de luisteraars wel interessant om even terug te gaan. Om te beginnen, de hoeveelste keer, ik weet niet of je het hebt bijgehouden, maar ongeveer de hoeveelste keer dat je in Minsk was, Herman? Nou, ik denk dat ik al kort tegen de meer dan 100 keer aan zit. 100 keer, dus oké. Ja. Ik denk dat ik gemiddeld 3 keer per jaar ga. In het begintijd vaker. En ik kom er al 30 jaar. Dus dan zit je kort aan de 100 keer. Je zou zomaar kunnen solliciteren naar de correspondent Wit-Rusland, volgens mij. Ik denk het wel. Ik denk dat ik... Ik kwam in Wit-Rusland begin 1993. Mm-hmm. Toen was Kebić nog aan de macht. Die kent niemand meer. Dat was eigenlijk de transitiepresident van na de val van de Sovjet-Unie. Ja, toen had je nog het GOS, meen ik. Het gemene best van onafhankelijke staten. En ik weet nog, in 1994 werd Lukasjenko gekozen. Toen was ik in Minsk toen hij won. Ja. En ik zie hem nog lopen op, dat heet Lenin Prospect. Dat is een grote hoofdstraat. Arm in arm, bijna een soort van Sovjet-overwinning. Kijk mij eens lopen tussen alle arbeiders en wij gaan samen de wereld veranderen. En dan moet ik ook zeggen dat in die tijd er een behoorlijke chaos was in het land. Economisch nul, armoede. Het was echt wel heftig. En het was nodig dat daar iemand kwam die eens eventjes met zijn vuist op tafel sloeg en orde op zaken stelde. Mm-hmm. En men had ook gehoopt dat Lukasjenko dat zou zijn. Ja. Dat was hij ook. In een bepaalde mate. Alleen, op een gegeven moment krijgt zo iemand dan toch wat meer dictatoriale trekjes. En here we are, bijna 29 jaar later zit hij er nog. Dus, even nog voordat we gaan bespreken wat je daar gedaan hebt. En je hebt al een tipje van de sluier gelicht. Tegenwoordig is het niet meer zo makkelijk om in Wit-Rusland te komen. Of in Minsk. Nou ja, het heeft niet zozeer dat het land restricties heeft. Want er is eigenlijk niks veranderd qua visumplicht en dat soort zaken. Alleen sinds... dan is het 1,5 jaar geleden dat er een journalist uit een vliegtuig gehaald werd. Ja, inderdaad. Waardoor eigenlijk alle landen hebben gezegd... wij gaan niet meer rechtstreeks vliegen op Minsk. Alle EU-landen in ieder geval. Ja, want je loopt het gevaar dat je halverwege wordt gesommeerd om te gaan landen. Nou, ik denk meer dat het een straf is. Hè? Dus hebben we gewoon gezegd van... luister, dat kun je niet maken. Dat is... dat betekent dat er nog maar een paar landen zijn, steden zijn... van waaruit je naar Minsk kunt vliegen. Mm-hmm. Wat er heel veel gebeurt op dit moment, is echt ongelooflijk... is dat Minsk ligt eigenlijk maar 200 kilometer van Vilnius af. En dus mensen gaan met de auto of met de bus naar Vilnius... en nemen daar het vliegtuig naar de rest van Europa. Mm-hmm. Dat was voor mij wat lastig, omdat je dan... je kunt niet de grens over... Dan moet je een visum in je paspoort hebben. Dan moet je dat eerst weer aan gaan vragen hier op de ambassade. Dan krijg je allerlei vragen. Wanneer, hoe, wat, waar. Terwijl als je vliegt, dan hoef je geen visum te hebben. Dan krijg je een tijdelijk visum op de luchthaven. Ja. Dus en in dit geval betekent het dat je eerst naar Istanbul moet vliegen. Dan moet je van Istanbul in Minsk zien te komen. Maar ja, je mag niet over de Oekraïne vliegen. Dus je vliegt dan over Kazachstan, Georgië, Rusland... En dan zo naar Minsk. Dat is een vlucht van een dik 6,5 uur ongeveer. 4000 kilometer. Om het oorlogsgebied heen te komen. Nou, ik let altijd op als ik uit het vliegtuig stap... wie er een medische verzekering af gaat sluiten. Want dat moet voordat je binnenkomt. Ja. En dan weet je dat iedereen die een verzekering afsluit... komt niet uit Wit-Rusland. En... Er waren in het vliegtuig maar 2 personen, waaronder ik zelf... die een verzekering afsloten. Dus dat betekent dat er... En dan landen misschien nog 6 tot 8... misschien 10 vliegtuigen per dag. Per dag. En
in een stad van 2 miljoen mensen, dat er dus maar 2 uit het westen nog komen, is natuurlijk... in ieder geval uit het vliegtuig waar jij in zat. Ja, dat is vrij bijzonder. Dus dan kun je wel in ieder geval conclusie trekken dat het geen... het is geen populaire plaats. Het is niet meer geen internationale hub meer, voor zover dat ooit al was. Nee, voor zover ze het misschien wilden worden. Maar nee, het is echt wat dat betreft... En hoe vertaalt zich dat? Want nu hebben we het alleen nog even over de reis, route en de tijd hier. Wat merk je dus, onder andere in verband houdend met wat je net zegt, namelijk dat er minder buitenlanders, of het veel moeilijker is geworden om Wit-Rusland binnen te komen. Wat merk je zelf in die stad? Merk je verandering? Of zeg je, nou, dan moet je wel heel goed kijken en ik wil ook geen... Kijk, uiterlijk merk je niks. Hè? Ik bedoel, gewoon auto's, het is druk, iedereen is aan de gang. Wat je wel merkt is het gaat erg goed met het land. En dat is heel raar om te horen. Omdat je natuurlijk weet dat er allerlei restricties zijn. Ja. Maar ik spreek mensen die zeggen van... nou, ik heb mijn bedrijf verplaatst naar Kazachstan. En die opereren nu vanuit Kazachstan, Georgië. Er worden bedrijven opgericht, hele vrachtwagencombinaties daar geregistreerd... zodat ze kunnen blijven rijden op Europa. Ja. Nou, dan zie je dat er ontzettend veel vrachtverkeer is... van de Baltische Staten naar Wit-Rusland toe. Ontzettend veel. Maar hoe komt dat? Het zijn Wit-Russische bedrijven die niet onder allerlei boycottregelingen vallen... die op Rusland zijn toegepast. Die kopen al die goederen in... en die verkopen dat daarna weer door lokaal aan de Russen. Ja. Dus eigenlijk verdient Wit-Rusland op dit moment behoorlijk goed aan die oorlog eigenlijk. En dat is... Ja, dat wil je eigenlijk niet horen. Hè? Als mensen zeggen, ja, nee, maar dat zal toch slecht gaan... want we hebben nou eindelijk een handelscorridor. Ja. Nou ja, wat ook pikant is natuurlijk dat de Baltische Staten kennelijk wel daaraan meedoen... terwijl ze natuurlijk in retoriek zeer anti-Russisch zijn. Nou ja, kijk, weet je wat het is, Hans? De gewone mensen... blijven gewone mensen. En die zeggen gewoon, wij moeten elke dag eten. Wij willen spulletjes hebben. Ja. Ik ben in de grote supermarkten geweest afgelopen keer. Nou, die liggen gewoon stampvol. Er is niks aan de hand. Ik kon ook niet zeggen van, god, zijn er bepaalde goederen niet. Ja, ik kon geen ingeblikte boontjes vinden, alleen. Dat is overkomelijk. Maar die lagen dan wel weer in het vriesvak. Dus zo'n zak iglo, zeg maar. Dus het is er allemaal wel. En mensen zoeken... En dat is natuurlijk wat je met sancties... Ik denk dat sancties 25 jaar geleden veel beter werkten dan nu. Omdat mensen zo snel bedrijven kunnen verplaatsen... een andere factuur uit een ander land kunnen krijgen. Want dus iedereen werkt met WhatsApp, met Telegram... communicatielijnen zijn super kort, alles is elektronisch... Ja, en ga dan maar eens proberen om zo'n land te isoleren. Dat is natuurlijk... Ja, nou, misschien is dit wel een perfecte inleiding voor waar we het later in deze podcast over gaan hebben. Namelijk dat er grote banken zijn die niet meer zo'n zin hebben in crypto. En die proberen dat dus ook... proberen eigenlijk ook een soort Berlijnse muur op te trekken. En de vraag is of dat gaat lukken. Maar daar gaan we het zo over hebben. Wat je zei al, ik heb in Minsk verteld... neutrale informatie mogen overbrengen in een land dat vergeven is van propaganda. Als ik je goed volg. Richting studenten. Wat heb je nog meer gedaan daar? Nou ja, we hebben daar natuurlijk gewoon onze hele ontwikkelafdeling zitten. Dus dan is het gewoon goed om je mensen te zien. Kijk, zij vragen zich ook af, wat is hier aan de hand? Zij vinden ook verschrikkelijk dat ze in een land zitten waar ze... er is bijvoorbeeld op dit moment... Om even een voorbeeld te noemen wat ik hoorde van een bevriende ondernemer daar. Die heeft ongeveer 160 man in dienst. De Binnenlandse Veiligheidsdienst heeft nu bedacht... die zijn al die videobeelden van die protesten in 2020 zijn ze aan het nagaan. Ja. Dan vinden ze bij hem in zijn bedrijf... vonden ze 3-4 man die meegedaan hadden aan die protesten in de tijd... na de verkiezingen. Die werden gezegd van luister eens, jullie... moeten een boete betalen en verklaren openbaar... dat jullie eigenlijk heel blij zijn, dat jullie een fout hebben gemaakt... dat jullie blij zijn met de president. En dat zijn echt behoorlijk hoge boetes. Je praat over duizenden en duizenden euro's... die mensen natuurlijk niet kunnen betalen.
Dan gaan ze gewoon naar de werkgever toe. Dan zeggen ze, we hebben in uw bedrijf 6 mensen gevonden... die wij aanmerken en die we eigenlijk of ze betalen... of ze gaan voor 2 jaar de gevangenis in. En of u even wilt betalen als bedrijf voor uw werknemers. En daarnaast, als u niet betaalt... dan gaan we ervoor zorgen dat over 2 weken u geen bedrijf meer heeft. Ja, dan heb je natuurlijk niet veel opties meer dan gewoon te betalen. En ja, ik heb daar ook een discussie. Ik zeg, kijk, wij kunnen ons nog wel eens misbruikt voelen... door de overheid of door het bancaire stelsel of wat dan ook. Ja. Ik zeg, maar jullie worden echt gewoon verkracht. Ja. Dat is toch nog even een graadje erg. Verkrachting betekent ook dat je je verschrikkelijk schaamt... en dat je het eigenlijk tegen niemand wil zeggen dat dat gebeurt. Ja. En dan gaven ze hem ook gelijk in. Ze zeiden, ja, je schaamt je gewoon dat je dat moet doen... en dat je met knarsetanden dat geld overmaakt... een document moet ondertekenen... waarvan iedereen weet dat echt de meest ultieme vorm van macht is. Hè? Om iemand te zeggen van teken iets waarvan je zeker weet dat het niet waar is. Dat het in het openbaar. Hè, dat waren die beroemde showprocessen. Zeker. En je ziet dat die tactiek dus nog steeds springlevend is. Ja. En ik vond het schokkend om te zien dat zo lang na de val van de Sovjet-Unie... wat dat betreft niks veranderd is. Zeker. Of dat die tactieken nog steeds gewoon bekend zijn en gebruikt worden. Ja, ik heb aan het eind van de podcast, nu je daar wel meer aan detail op ingaat... ik heb zelf nog een boekentip, want ik ben momenteel een boek aan het lezen. Dat heet De Kremlin-fluisteraar. Misschien is dat al de boekentip, hoef ik hem nog niet te herhalen. Ja. En dat zijn de memoires, of de gefictionaliseerde memoires... van een van Poetins adviseurs. En ik vind dat een zeldzaam goed boek, geeft een zeldzaam goed inkijkje in hoe de machtsverhoudingen en de machtsstructuren in het Kremlin functioneren. We gaan langzaam door naar... er is... Want jij hebt zelf een enorme aftrap gegeven... door te zeggen dat we het over goed en kwaad gaan hebben. Over leven en dood. Maar die strijd vindt niet alleen in Wit-Rusland plaats. Die vindt ook in Nederland plaats, begrijp ik. Ja, ik denk dat die overal plaatsvindt. Omdat we... Ja, dat is natuurlijk iets... Kijk, ik denk dat geld, of het geldsysteem... bron is van heel veel ellende en oorlogen in de wereld. Dat is nogal een bout statement, maar... ik zeg altijd, als een overheid zou moeten vragen aan zijn onderdanen... of aan de bevolking... willen jullie 10% meer belasting betalen... zodat wij oorlog kunnen voeren... dan denk ik dat het oorlog niet doorgaat. Dat de meeste mensen zeggen, laat maar zitten. En trouwens ook een van de onderdelen van mijn betoog... als ik een lezing geef over bitcoin... is dat... dat is een beroemde uitspraak van Ludwig von Mises. Dat is een beroemde econoom, 1912... En die zegt ook, hè, als de overheid een keuze heeft... Hè, ze willen dus een populaire besteding doen van geld. Hè. We nemen het bouwen van een groot Olympisch stadion... of echt een prestigeproject. Ja. Maar ze weten dan dat ze daar eigenlijk belasting voor moeten vragen... En dan zeggen de mensen, ja, wel leuk zo'n stadion, maar toch maar niet. Want we vinden scholen belangrijker of we vinden een goed wegennet belangrijker. Wat doet een overheid dan? Een overheid gaat dan zeggen, nou weet je wat, we geven obligaties uit, we drukken geld bij. En dan krijgen we een beetje inflatie, dus dan betalen de mensen het toch, zonder dat we het hoeven te vragen. En... dat is exemplarisch voor wat er de afgelopen 80 jaar eigenlijk al aan de hand is. Eigenlijk nog langer, meer dan 100 jaar. Omdat Engeland is daarmee begonnen met de Eerste Wereldoorlog. Die dachten even in een jaartje die Duitsers al op te rollen. Ja. Dat ging niet door, er moest geld bij. Ze gingen warbonds uitgeven, zo heette dat dan. Die moesten mensen kopen en die werden gewoon niet meer verkocht. Mensen wilden ze niet meer kopen. En toen hebben ze een paar mensen aangesteld. Die hebben ze een hele grote lening gegeven. En die hebben die bonds gekocht. En dat was eigenlijk het begin van... verrek, we kunnen ook gewoon geld bij verzinnen en oorlog voeren. En we zien...
Maar ik snap wat je bedoelt. Maar je zegt dus eigenlijk, ik vertaal het, probeer het even te vertalen. Hè? Dus mensen, inwoners, bewoners van welk land dan ook, die moeten dus eigenlijk zelf eigenaar worden van hun geld. Ik denk dat ze erachter komen nu. En misschien is dat ook wel het bruggetje zometeen met wat er hier in het Westen aan de hand is. Dat er banken om aan het vallen zijn. Waarbij mensen erachter komen dat het geld wat zij denken te hebben, wat op een bank staat, er niet is. En ook niet van hun is. En daarmee zeggen mensen, hoe kan dat nou? Dat is toch mijn geld? Als je en iedereen op straat zou vragen, heb je geld op de bank? Ja. Oh. Dan zeggen ze, ik heb geld op de bank. Oftewel, dat geld wat daar staat, is van mij. Ja. En dat is niet waar. Dat geld wat daar staat, is van de bank. En jij hebt een vordering op de bank. En als de bank niet kan terugbetalen, ze noemen dat counterparty risk, heet dat met een heel mooi woord. Ja. Jouw tegenpartij kan iets gebeuren waardoor jij gevaar loopt, risico loopt. Dus een bank is per definitie, heb jij een counterparty risk als jij jouw geld bij de bank stelt. Ja. Als jij van jou, en dan praat ik even over 15 jaar, tot 15 jaar geleden, was de enige manier om geen counterparty risk te hebben, was een blok goud te kopen. Ja. Ja, want goud is goud, dus dat heb je en er is er is niemand die dan op dat moment, kun je ook nog zeggen, dat kan de overheid nog van je afpakken. Dus je hebt daar ook wel, dat heb je ook met vastgoed. Je kunt zeggen van, nou, bij vastgoed heb ik ook geen counterparty risk, want dat is van mij. Ja. Tot een overheid het afpakt. En als je zo gaat redeneren, dan zeg je van, nou, het is heel belangrijk dat mensen in het Amerikaans property rights, dat is ongeveer de hoeksteen van een moderne samenleving. Van nou, ze noemen dat dan de hoeksteen van het kapitalisme. Ja. Maar eigendom is echt super belangrijk. En wij zijn geen eigenaar van ons eigen geld. Ja. Wil ik één vraag over stellen? Want ik denk dat ik volledig begrijp waar je heen wil. Punt is alleen dat het natuurlijk zo is dat als ik naar we hadden het net over gewone burgers. En jij had dat in het verband met het feit dat we allemaal willen eten. En dat we dus ook makkelijker door technologie sancties kunnen omzeilen. Dus dat het allemaal steeds. Dus dat het in dat opzicht wat je net noemde steeds moeilijker wordt voor overheden om ons te sturen. Er zijn steeds meer wegen waarin we onze eigen zaken dus kunnen gaan regelen. Al was het maar door het à la minuut verplaatsen van bedrijven. Het is natuurlijk wel zo dat als jij net dat voorbeeld noemt van oorlog. Wil ik meebetalen? Want dat is in feite dan de vraag. Wil ik met mijn geld meebetalen aan het voeren van de oorlog? Nou, jij zegt, als je die vraag stelt, zullen weinig mensen zullen daarachter staan. Het punt is natuurlijk wel dat als je in die ideale situatie dat jij voor 100% eigenaar bent van je eigen geld, crypto geld bij wijze van spreken, in een al of niet verre toekomst, dan word je dus zelf in je eentje een parlement. Dan zou ik zeggen, je bent ook nog bakker en je moet ook nog gewoon je werk doen. Dus dan moet je dus dan word je dus in feite de politicus van je eigen geld. Daar wil ik het wel in investeren, daar niet, daar zus, daar zo. Dat is niet helemaal waar natuurlijk. Want kijk, dan moet je nog een heel belangrijk kenmerk van bijvoorbeeld Bitcoin en Bitcoin Lightning. Ja. Laten we zeggen, crypto's algemeenheid. Een van de beloftes is micropayments. Dat je microbetalingen kunt doen. Dat betekent dus dat je bij elke betaling, en dat gaat allemaal met QR-codes op kassa straks zometeen, zou je kunnen zeggen, weet je wat? Op het moment dat iemand iets koopt, dat doen we eigenlijk al, wordt de BTW gelijk afgerekend naar de overheid toe. Dus op het moment dat ik bij McDonald's een hamburger ga halen voor 8000 Satoshi, een Satoshi is de kleinste eenheid van een bitcoin, dan gaat er bijvoorbeeld 800 Satoshi direct naar de staat. BTW. Ja. Dus wij zeggen gewoon, staat, wij snappen dat, jullie hebben budget nodig, maar jullie krijgen het budget uit economische activiteit. Want dan is dat te berekenen, dan ga je niet meer geld uitgeven dan dat je krijgt. Want je kunt geen bitcoin bij verzinnen. Dus je kunt zeggen, ik ga de BTW verhogen. Nou, dan kan je kijken wat er gaat gebeuren. Dan denk ik dat mensen bij wijze van spreken minder spullen gaan kopen. Dus de vraag is of dat je dan meer belasting binnenkrijgt.
waarschijnlijk zul je bij bepaalde uitgaven toch een beroep moeten doen op de bevolking. Wilt u hier of daar? Of wilt u zus of zo? Ja. Ja, en dan kun je niet meer stemmen met je potlood, maar met je portemonnee. En ik denk dat dat een veel... En dan moet je ook echt goed kunnen oreren als politicus. Want je moet echt kunnen uitleggen waarom het belangrijk is. Ja. En nu roepen ze maar wat en daarna drukken ze... Ja, nee, we gaan ten onder aan het stikstof. En we hebben een potje gemaakt, een potje van 24 miljard om boeren uit te kopen. Nou, waar komt dat potje vandaan? Ik heb daar niks in gestort. Nee. Maar je kunt je afvragen, wil ik daar... Goed, dat is de grote vraag. Wil ik daar als individuele burger invloed op hebben? Of wil ik er alleen smakelijke of onsmakelijke verhalen over lezen in de krant? En wat natuurlijk heel vaak gebeurt, sorry Herman, is natuurlijk dat mensen toch lui zijn. Of denken, het zal mijn tijd wel duren. Of ik ben geen boer, dus die stikstof maakt mij niet uit. Is dat mensen natuurlijk maar al te blij zijn. Of in ieder geval bewust afstand houden. En het misschien wel een nachtmerrie is voor mensen. Ik draai het even om. Een nachtmerrie is voor mensen om via hun geld macht te kunnen en misschien wel moeten uitoefenen. Ja, maar ja, geld is macht. Weet je wat het is? Je kan het natuurlijk. Ja. Je kunt inderdaad kunnen we argumenteren. Dat is ook heel cynisch, hè? De bevolking is dom, ze weten niet wat ze doen. Dus hebben wij het recht als overheid om beslissingen voor hun te nemen. Nou ja, wat ik me voor kan stellen, ik weet niet of je daar wel eens aan gedacht hebt, Herman, is natuurlijk dat in het geval je dus inderdaad een crypto-economie, je dus inderdaad eigenaar van je eigen geld bent, maar je bijvoorbeeld niet zeker wilt zijn dat je geld inderdaad niet aan oorlog wordt besteed, dan kan je natuurlijk gaan werken met keuzemenu's. Dan kan je gewoon een keuzemenu van 20 items, zeg je nou, mijn geld mag wel daarheen, daar. Dat vind ik een goede zaak. Dat niet, dat niet, dat niet. En dat iedereen dus een soort profiel invult van waar zijn geld heen getransporteerd mag worden. Dat doen we toch eigenlijk al met al die kieswijzers. Eigenlijk is de kieswijzer een indicatie waarin jij zegt waar de overheid zijn geld aan mag gaan besteden. Oké, ja, zo heb ik het meer. Je hebt gelijk. Als je een beetje soepel redeneert, dan is inderdaad de kieswijzer als zodanig te brengen. Maar goed, ik denk dat heel weinig mensen het idee hebben dat als ze een stembiljet invullen, dat zij macht hebben over waar de overheid geld aan uitgeeft. Straks wel, want als de overheid niet meer geld kan uitgeven dan wat ze binnenkrijgen, ja, dan hebben ze toch best een probleem. En je kan natuurlijk ook zeggen van de overheid moet bijvoorbeeld voorfinancieren of iets dergelijks. Ja, je kunt van alles verzinnen. Maar je kunt ook zeggen, ja, omdat wij microbetalingen kunnen doen, kunnen wij zo snel. Dan is dus de tijd tussen betalen en belasting heffen en wanneer het binnen is zo kort. Dat ze eigenlijk op een hele andere manier kunnen gaan sturen. En dat ze dan ook inderdaad elke keer nadenken, hoeveel komt er elke dag binnen? Kunnen wij daar de salarissen van betalen van de ambtenaren? Moeten wij, als wij hele grote infrastructurele projecten moeten doen, moeten wij daar buffers voor aanleggen, zodat we die voor kunnen financieren? Ja. Het kan allemaal. Ja. De vraag is alleen, is er de wil? Want kijk, als jij nu de mogelijkheid hebt om geld bij te verzinnen in die paar jaar dat jij politicus bent of in een regering zit, dat betekent dat jij heel veel beloftes kunt doen, dat je ze sommige nog wel kunt waarmaken zonder de consequenties kunt doorschuiven naar de toekomst toe. Ja. En de toekomst komt steeds dichterbij. Dat zien we dus nu gewoon gebeuren. We zien banken met hefbomen werken van 25, 30%. En daar bedoel ik mee dat ze hebben maar een heel klein beetje liquide middelen, terwijl ze ontzettend veel geld uitlenen. En en mensen die dan hun geld daar toch stallen, zeggen, ja, mag ik het terug? Als we dat met z'n allen doen, dan zeggen ze, dat kan niet. Ja, maar we hebben geloof ik een officiële bankgarantie tot 1 ton, geloof ik. Ja, op spaarrekeningen. Dan moet je je nog afvragen of dat nou ook geldt voor je zichtrekening, voor je betaalrekening. Dat weet ik eigenlijk niet. En ik weet het, als burger denk je bij jezelf van, nou ja, 1 ton, gelukkig, dat heb ik toch niet op de bank staan. Maar ja, er zijn ook heel veel bedrijven die wel gewoon een paar miljoen op rekeningen hebben staan. En die zijn oprecht bezorgd. Want ja, die worden, als dat geld hebben zij nodig, voor bijvoorbeeld voor te financieren of wat dan ook. Of ze hebben dat opgehaald bij
Bij die start-ups zie je dat, hè? Die halen geld op, een 10 miljoen. En die zeggen dat zetten we op de bank, zodat wij 2 jaar lang onze salarissen kunnen betalen van de mensen. Ja, dat is toch vrij lullig als ze dat in één keer van je afpakken. We gaan zo naar ABN AMRO, want daar heb je ook het nodige mee. Ik zou bijna zeggen de schafte. Nog even terug naar die bitcoin-economie. Ik heb natuurlijk Bert Slachter, jij kent hem ongetwijfeld ook. Ik vind het wel een autoriteit op dit gebied. Ik zou er ook geen bezwaar tegen hebben als hij een keer in deze podcast kwam. Maar ik weet niet of hij daar tijd voor en zin in heeft. Maar die zei van... ooit de kans dat we echt naar een bitcoin-economie gaan. Dus met andere woorden naar een economie die louter, dus niet meer louter op bitcoin draait. Die acht ik vrij gering. Maar jij zegt in feite, maar jij bent dan ook een bitcoin-maximalist. Misschien is die kans inderdaad niet zo groot. Maar het zou wel heel heilzaam zijn als we in een bitcoin-economie terecht zouden komen. Ik neem als voorbeeld vaak Elon Musk. Hè. Die zegt ook, ik heb een hoop bedrijven, maar mijn doel is naar Mars gaan. En wij kunnen met z'n allen denken, ik ben toch wel benieuwd of dat nou exact dat dit gaat lukken om daar 1 miljoen mensen op Mars te krijgen. Het zal best wel lukken om een paar mensen naar Mars te krijgen. Dat willen we allemaal nog wel geloven. Ja. Maar je hebt wel het doel. Hè? En het doel, je weet ook, en wij zeggen, je kunt niet gaan zeggen, laten we nou maar als doel stellen dat we een klein beetje bitcoin doen in de economie. Bitcoin is zo'n groot gedachtegoed. Heeft zoveel potentie. Dat je zegt van nou laten we proberen om... ons doel is... laten we maar even zeggen... Bitcoin als basis voor alle economieën. Als een soort van... Net als vroeger het goud was... is dat bitcoin. Ja. Het leuke is, je kunt zeggen... ik kan mijn rekeningen betalen in bitcoin... of ik kan... we hebben een eigen munt... die gedekt is door bitcoin. Ja. Nou, dan kun je van alles... Het is allemaal technisch, wat is beter, wat is slechter... maar filosofisch gezien komt het op hetzelfde neer. Hoe kunnen wij ervoor zorgen... dat we stoppen met de samenleving te verdelen... in 2 groepen mensen... Degene die moeten werken voor het geld... en degene die geld mogen verzinnen. En we zien dat de mensen die geld mogen verzinnen... steeds meer rijkdom naar zich toe trekken... ten koste van alle andere mensen die voor hun geld moeten werken. Ja. En we zien heel veel, in mijn observaties in ieder geval... dat we daardoor hele perverse dingen zien gebeuren... zoals gezinnen met kleine kinderen die met windkracht 5, 6... de Middellandse Zee willen oversteken vanuit Afrika. En masse. We zien dat er oorlogen gevoerd worden... die bloedig, bitter en lang duren hier in Europa. Ja. We zien armoede, zwervers bestaan in zwervers komen in rijke landen... We zien dat het voor iedereen steeds moeilijker is om de eindjes aan elkaar te knopen. Voor grote groepen mensen, ja. Grote groepen van mensen. En sommigen ook helemaal niet. Hè? Die zie je, laten we zeggen, die rollen in weelde. Ja. En daar moet iets aan gedaan worden. We moeten eerlijk tegen elkaar zijn, denk ik. En zeggen van, zullen we nou niet eens proberen om te zorgen dat we de armoede eens een beetje uit de wereld kunnen krijgen. En ik denk dat Bitcoin een soort vlag is die je omhoog houdt. En onder die vlag ga je zo'n missie aan eigenlijk. Ik laat het hier even bij. Het is inderdaad een mooi pleidooi voor een bitcoin-economie... of op een op bitcoin gebaseerde economie. En dan komen we gelijk natuurlijk bij heel dichtbij bij de ABN AMRO. Want de grote banken, die zien... en daar zal ik geen nieuws... daar verklap ik natuurlijk niks mee. Die zien het toch een beetje anders. Er is iets aan de hand. Kijk, en ik denk dat banken het door beginnen te krijgen... het bankwezen ook... dat er en het is nog klein, hè, relatief... als je kijkt naar het totale monetaire stelsel wat we kennen... is bitcoin natuurlijk peanuts. Hè. Ik geloof nog geen 1 triljoen op dit moment... dus minder dan $1000 miljard. De waarde van bitcoin is in totaliteit. Ja. Hè, waarbij goud al 20 triljoen is, geloof ik, als tegenhanger. Dus nog maar 10% van wat goud is.
Dan zou je zeggen, waar maken ze zich toch allemaal druk om? Hè? Waarom weren ze bedrijven die iets met bitcoin doen? Wat is nou hun probleem? Ja. En dan kom je erachter. Kijk, bitcoin is niet van ja, er komen ooit maar 21 miljoen bitcoin. Dat klopt. Alleen een bitcoin is onder te verdelen nog eens in 100 miljoen satoshis, in kleine eenheden. Dat betekent dat bitcoin in staat is om niet 1 triljoen te absorberen aan waarde, maar daar kun je geld in blijven stoppen. Op een gegeven moment, als iedereen goud koopt, is het goud op. Ja. Of je moet zo'n goudstaaf in kleine stukjes gaan hakken en nog kleiner en nog kleiner. Op het laatst zit je daar met een handje stofgoud te donderjagen. Ja, grappig. Bij bitcoin, die kan nog 100 keer meer, 1000 keer meer waarde bevatten. En daar kun je maar in blijven gooien. Ja. En dan gaat de prijs wel omhoog. Maar dat betekent dat zij dus zien dat bitcoin een soort bodemloze put is. Als mensen eenmaal gaan overstappen en zeggen van hey, willen we nou iets hebben wat echt van ons is en waarde heeft? Ja. Of vinden wij dat ons geld bij een bank moet komen te staan waarbij ze beloven en tussen aanhalingstekens garanderen dat ze dat wel echt terug gaan betalen aan ons. Ja. En ik denk, zodra mensen, en zij zien ook, juist doordat kijk, als nu op tv Christine Lagarde roept er is niks aan de hand en Biden roept er is niks aan de hand en Janet Yellen roept er is niks aan de hand. En je denkt bij jezelf, ja, maar ik zit nou toch naar mijn oude moeder te kijken van 84. en een opa van bekend 86. En die gaan dat. Je moet ons vertrouwen. Ja. Ik denk, ja. Daar ben ik nog net geen 60, maar ik denk dat jongeren daar echt zoiets hebben van ja, maar waar hebben jullie het in godsnaam over? Die beginnen zich wel te informeren over hoe het werkt en wat er echt aan de hand is. En ja, dus banken zien die bui hangen. Hun geloofwaardigheid, het vertrouwen is aan het verdwijnen. Dus gaan mensen zeggen, ja, maar waar moet ik dan met mijn geld blijven? Moet ik vastgoed kopen? Ja. Nou, echt niet doen. Want ze zien op dit moment, omdat overheden zoveel belasting willen heffen, wordt dat ook gedaan op vastgoed. Ja. Dus dat wil je eigenlijk niet. Goud. Ja, ik denk dat dat echt een gepasseerd station is. Ik geloof niet dat een generatie Z nog met staven goud over straat gaat lopen. Of denkt dat dat een goed idee is. Dan blijft er niet veel over. En het is mooi om te zien dat 2 jaar geleden had je nog de shitcoins en bitcoin. Er waren allemaal gevechten. Wat is beter, zus en zo. Ja. En we zien nu heel langzaam dat iedereen ook in de cryptowereld zegt, ja, wat we ook doen, het moet gebaseerd zijn. Het moet gebackt worden. De ruggengraat van de crypto-industrie is bitcoin. En daar beginnen we het allemaal toch wel heel erg over eens te worden. En dan zie je dus dat banken daar ontzettend bang van worden. En gaan zeggen, ja, wie doet er eigenlijk met bitcoin? Wat is er aan de hand? Verrek, ze kunnen wel betalen met bitcoin. Oh jee, in Nigeria is het CBDC-project mislukt. Iedereen wil bitcoin. We zien decentrale handelsplatformen opkomen, zoals Paxful, waarbij je toch op straat met mensen bitcoin kunnen verhandelen buiten buiten het zicht van elke overheid om. Ja. We zien de koortsachtigheid op dit moment waarin geprobeerd wordt om een soort van wetgeving te maken die geweldig beïnvloed wordt door de bankenlobby, uiteraard. Waarvan ook politici weer zeggen, ja, maar als we dat gaan doen, dan worden we niet herkozen. Dus ook die zitten in een spagaat op dit moment. Ja, en in die chaos zijn wij als softwareontwikkelaars gewoon lekker aan het doorbouwen met allerlei oplossingen. En dat is niet tegen te houden, want het is maar software. En daar worstelen de banken mee. En het antwoord wat ze geven is en dan misschien komen we op jouw verhaal ABN AMRO, is laten we beginnen met die bedrijven die
die er mee bezig zijn om Bitcoin te verspreiden onder de rest van de bevolking. Ja. De handelsplatformen, bij ons de ATM-providers. Laten we die maar eens eventjes de nek omdraaien, want daarmee kopen we in ieder geval tijd. Mm-hmm. Kijk, dat dit niet te stoppen is duidelijk, maar ze kunnen het vertragen. Ja. En helaas hebben onze regeringen de banken een stok gegeven, waarmee ze eigenlijk naar willekeur elke klant buiten kunnen gooien. Door te zeggen, te stellen, wij vinden het risico dat we u als klant hebben onaanvaardbaar hoog. Mm-hmm. Zonder uit te leggen waarom dat is. En dat betekent dus dat eigenlijk we een nieuwe politiedienst in het leven hebben geroepen, die dus gaat bepalen welke activiteiten er mogen plaatsvinden in de economie in een land. Ja. En welke niet. En zij bepalen dat gewoon. Ja. En ja. Ook ga door. Maak het en af, nou komt het, want wij ondervinden dat op dit moment aan den lijve. Ja. En we hebben gezegd, dat gaan we niet doen. Dus we zijn een rechtszaak aan het voorbereiden tegen de ABN AMRO. Mm-hmm. Dat hebben ze dan, dat doen ze van die mooie woorden. Ze willen ons de-risken. Mm-hmm. Dus wij hebben dezelfde toezichthouder als de ABN AMRO. Dat is de Nederlandse bank. Mm-hmm. Dan zou je zeggen, ja, maar dan is er toch geen risico. Als de toezichthouder zegt, wat zij doen is oké. Dat valt binnen alle wettelijke kaders. Ja. Waarom zou een bank dan nog strengere eisen moeten stellen? Wie zijn zij dan? Mm-hmm. Ja, zeggen ze, wij zijn een commercieel bedrijf en wij mogen doen wat we willen. Ja, tot het fout gaat, want dan mag de belastingbetaler jullie verliezen oppakken. En de winsten mogen jullie wel zelf houden. Ja. Dat is niet helemaal eerlijk natuurlijk. En ik vind ook dat... Ik zou zeggen helemaal niet, maar... Nee, maar we willen ook graag dat een rechter zich daar eens over buigt. Ja. En een uitspraak over doet. Zodat het voor iedereen weer helder is hoe de spelregels zijn die we hebben afgesproken in dit land. Oké, en dat wordt dus spannend voor jou als bedrijf, maar ook misschien ook een klein beetje voor ABN AMRO. En wanneer kunnen we die uitspraak verwachten? Wanneer gaat dat lopen? We zijn met de dagvaarding bezig. We hopen de dagvaarding binnen nu en anderhalve week klaar te hebben. Ja. En dan zal het een kort geding zijn. Dus dat zal dan binnen 2 weken of zo... Oké, dus met een beetje... Maar kunnen we daar meer over zeggen in de volgende podcast? Ik denk dat we in de volgende podcast meer weten daarover, ja. En als ik je nou goed begrijp, zeg je van... de verhouding... we hadden het over leven en dood. Dus als ik je goed begrijp, zeg je in feite... die mensen die het allemaal willen tegenhouden of vertragen... of die hele bankenlobby, die kan natuurlijk proberen ons kapot te maken. Maar wij, softwareontwikkelaars, gaan gewoon natuurlijk door. En misschien wel met verdubbelde energie door. Want ik kan me ook voorstellen dat tegenwerking motiverend werkt. Ja. Hoe zou, nog even los van hoe die rechtszaak gaat lopen... wat zijn zeg maar de innovaties of de middelen vanuit de technici bekeken... waarvan je zegt, op een gegeven moment... en dat zou natuurlijk het ideale scenario zijn we zo ver of is het allemaal zo slim... dat we helemaal niet meer afhankelijk zijn... en dat we ook niet meer te pakken zijn, zullen we maar zeggen, voor die overheden? Nee. Ik denk dat... een van de belangrijkste ontwikkelingen natuurlijk is Lightning. Ja. Lightning is vorige keer al over gehad. Dat is de betaallaag op Bitcoin. Die groeit echt als kool. We zien daar steeds grotere investeringen, steeds meer integratie in allerlei applicaties ontstaan. In alle delen van de wereld? Of zijn er nog... Ik denk dat het zal het snelste gaan in landen die het hardste nodig hebben. Ja. Ik denk dus dat Afrika, Midden- en Zuid-Amerika hele goede kandidaten zijn. Ja. We zitten nog een beetje te wachten. Kijk, en daar hebben we het vorige keer over gehad. Hoe krijg je zo snel mogelijk die bitcoin bij die mensen? Ja. Men heeft nu gezegd, als je het wil kopen... dan moet je het bij geregistreerde beurzen doen. KYC, moeilijk. Je krijgt allerlei vragen. Ja.
Ja, dat is natuurlijk in Afrika allemaal not done. Dus hoe zorg je dat die mensen bitcoin krijgen eigenlijk? En dat is waar we het vorige keer over gehad hebben. Door het ze te geven bijvoorbeeld. Of door ze iets te laten doen online. Waardoor ze bitcoin verdienen. Ja. Want er is geen wet die jou verbiedt om iemand anders wat bitcoin te geven. Ja, misschien is het realistisch om het over Satoshis in dit geval te hebben. Satoshis, ja. Want 1 bitcoin, dat zal in Afrika misschien nog wel, zeker voor individuen, nog buiten bereik blijven. Maar... Ja, ik denk dat... ik kan het ook moeilijk voorspellen. Hè. Het is natuurlijk zo'n jonge technologie. Maar je ziet wel... Hè, dat was ook een van de dingen die ik heb gedaan in Minsk. Door tijdens de lezingen op een van mijn slides... toen ongeveer 50 jongeren, 50 studenten. Ik zei, nou, maak even een foto van die slide. En volg de instructie. Er waren 5 bullets. Ja. Van installeer deze wallet... Ga naar optie dat en dat. Maak een invoice, zo heet het dan op Lightning. Ja. Van 4000 Satoshi, dat is ongeveer $1. En ik ga jullie betalen voor jullie aandacht. Nou, dat was ook de eerste keer dat studenten geld kregen. Oké, dus je hebt pay for attention heb je gelijk in de praktijk gebracht. Ja, en dan zie je dus dat ik in staat was om in een lezing van anderhalf uur... Binnen 1,5 uur had ik 50 mensen laten zien, verteld wat bitcoin is, hoe het werkt, waarom het belangrijk is. En ik heb 50 mensen gezorgd dat die een wallet hebben en nu voor $1 aan Satoshi hebben in hun wallet. Ja. Zonder dat we dat aan iemand hebben moeten vragen. Zonder dat er sancties waren. Zonder dat er iemand KYC heeft gedaan. En die konden dus direct nu met elkaar al handelen. Want ja, je kunt naar elkaar geld geven. Als daar één slimmerik tussen zit die zegt van... nou, ik heb iets leuks, jullie kunnen mij nu betalen met die $. En dan heeft hij alweer $50 aan bitcoin. Ja. En dus dit is de manier om zo'n economie te kickstarten. En het bewijst hoe snel en hoe makkelijk het is... voor mensen om mee te gaan doen aan die economie. En vraag maar aan tegenwoordig aan iedereen. Dit maakt niet meer uit waar ter wereld. Als je zegt, zullen we een bankrekening gaan openen? Dan zeg je, ja, ik heb vanmiddag geen tijd hoor. Of ik heb morgen geen tijd. Iedereen weet al dat dat verschrikkelijk veel tijd gaat kosten. En moeilijk is en lastig is en lang duurt en weet ik veel. En dat willen we allemaal niet. Het is maar betalen. Het gaat niet om het geld. Het gaat om de uitwisseling van... ik heb een dienst en jij hebt een goed. En wij moeten met elkaar handelen... maar ik heb toevallig geen zin in jouw dienst... maar jij hebt wel zin in mijn goed. Dus hebben we iets wat daartussen zit. Ja. Dat is geld. Dat is een tussenvorm in de handel. Ja. Oké. Ik heb nog 1 vraag en dan gaan we volgens mij langzaam afronden. En dat is dat wij zijn allebei, daar moeten we geen economen. Het is ook belangrijk in een podcast om te zeggen waar je wel verstand van hebt, maar ook waar je niet verstand van hebt. Ik hoor heel veel macro-economen, zoveel weet ik wel, die zeggen van een bitcoin-economie. Kijk, je moet als samenleving de ruimte hebben om investeringsbeslissingen te maken. Of het nou gaat om stikstof of nieuwe woonwijk, weet ik allemaal niet wat. En als ik ze goed begrijp, maar gewoon nogmaals, ik ben geen econoom, dan zeggen ze in feite, inderdaad leuk dat je een bitcoin-economie hebt op een gegeven moment, maar dan kan je dus inderdaad, precies wat jij zegt, kan je dus geen geld bij maken. Dan kan je dus alleen het reële geld uitgeven. En dan ben je dus een hele belangrijke onderdeel van je flexibiliteit die je nodig hebt om je voor te bereiden op de toekomst. Of in dit geval, kijk naar de influx in Nederland van migranten. Je wilt zo snel mogelijk huizen bouwen, et cetera, et cetera. Dat wordt dan steeds moeilijker. En zoals jij het net zei, maar goed, ga dat alsjeblieft toelichten, zeg je in feite. Door volledig eigenaar te zijn van bitcoin, of van je eigen bitcoin, niet van bitcoin, maar van jij, want van bitcoin is niemand eigenaar, dat is nou net de grap. Maar door eigenaar te zijn van je eigen crypto, heb je dus ook macht over dat geld en eventueel ook macht over waar het naartoe gaat. En dat werkt natuurlijk ook enorm vertragend. Want dan heb je 13 of 17 miljoen mensen in Nederland. Ik beperk me even tot Nederland. En die hebben allemaal andere ideeën over waar het geld heen moet. Dus dat is voor die mensen beleidsmakers, of je nou bij een bank zit of bij een regering of ambtenaar bent. Ja, dat is natuurlijk een nachtmerriescenario.
Ja, ze moeten wel heel anders gaan nadenken. maar ik wil toch even terugkomen op dat economenverhaal. Ja. En ja, je hebt gelijk. Ik heb gelukkig geen macro-economie gestudeerd. Want waar ik ook achter ben gekomen is dat macro-economie, daar wordt monetair beleid eigenlijk helemaal niet behandeld. Daar wordt monetair beleid gezien als iets wat wel met inflatie te maken heeft, maar verder niet gebruikt kan worden aan alle huidige economische modellen. Waarvan de belangrijkste is, die we gebruiken, dat heet equilibrium economics, waarbij ze zeggen op een gegeven moment zijn vraag en aanbod in evenwicht. Als je daar wat wiskunde op loslaat, blijkt het gewoon de grootste bullshit aanname te zijn die er bestaat. Een economie zal nooit een equilibrium bereiken. Goederen en diensten bereiken nooit een equilibrium. Je ziet dus ook dat alle voorspellingen van die economen ook nooit uitkomen. Anders zouden ze toch voorspellen dat het nu slechter zou gaan. Ja, je kunt zeggen, historisch gezien hebben we altijd een boom- en een bust-cycle. Maar er is alweer niemand die zegt, hoe komt dat dan? Ja, daar heeft de overheid te veel geld uitgegeven. Het is te veel geld bijgedrukt. Ja, het is elke keer hetzelfde verhaal. Is er dan niemand die zegt, zullen we dat daar dan eens mee stoppen? Misschien wel handig om dat dan niet meer te doen. Dat we dan niet meer die rare dingen krijgen. Dat alles weer instort. En dat mensen weer armer worden. En dat we een hoop gezeik hebben. Oorlogen, weet ik veel. Ja. Dat hoor je niet. En dat hoor je een econoom ook nooit zeggen. Want die zijn zo... Ja, die zien geen andere mogelijkheid. Als jij in 1850 leeft, dan is jouw wereld wordt afgemeten aan de snelheid van een paard. Hoe snel kan ik daar zijn? Ja, hoe snel is je paard? Iedereen weet dat. Er is niemand die nadenkt en die zegt van... ja, maar wacht eens even, er komen wellicht over 10 jaar auto's aan. Nobody knows. En nu zijn die auto's er. En die mensen zeggen nog steeds van... ja, ik weet eigenlijk helemaal niet wat ik met die auto aan moet. Want ja, nu hoe dan? Weet je niet? Hoe zorgen we er nou voor? Waar laten we al die paarden dan zo meteen? En dat soort vragen ga je dan krijgen. Ja. Dus het is zoveel onbekendheid. We hebben zoveel studie nodig. En experimenten nodig. En die gebeuren gewoon. En die gaan gebeuren in El Salvador. En die gaan gebeuren in de Centraal-Afrikaanse Republiek. En in Nigeria. En in Lugano. De stad in Zwitserland. Ja. Die nu allerlei handel naar zich toe aan het trekken is. Dus ja, er komen barstjes in het systeem. En ik denk dat die barsten heel snel heel groot kunnen worden. Juist doordat ons huidige monetaire systeem zo fragiel is... En er nu dus een put naast gezet wordt die Bitcoin heet... die zo al die waarden zo kan absorberen. Ja, dat je dadelijk je pinpas hebt met je normale rekening tussen aanhalingstekens. Ja. En je hebt, waarom zou je niet een Moon Wallet downloaden alvast? En dan zeggen, ik heb het altijd wel lekker dat ik in ieder geval voor een paar tientjes aan Bitcoin bij heb. Ja. Kan gewoon. Als er dan wat gebeurt, dan heb je in ieder geval de manier... en heb je geleerd hoe het werkt. En ik denk dat dat al een heel wat is. Als mensen zeggen van ik wil me voorbereiden op de apocalyps... dan zou ik zeggen, koop zakken rijst... maar installeer ook een wallet op je telefoon. Goed, één ding is duidelijk. Bitcoin is voorlopig althans nog... zeker voor jou, maar ook voor de mensen met een wallet... waarschijnlijk een kwestie van de langere adem blijven gaan. Ja. In het kader daarvan gaan we eventjes nog even terugkijken naar de afgelopen maand. We zitten dus in een strijd op leven en dood, of zoals jij zei, of ook tussen goed en kwaad. En daar is altijd aan het eind van deze podcast is daar een goed nieuws en een slecht nieuwsbericht. De meevaller en de tegenvaller. Dus Herman, brand los, wat heb je meegenomen? Ja, ik heb... ik weet nou niet of ik dit nou als goed nieuws of slecht nieuws moet duiden. Ik heb het maar onder slecht nieuws gedaan, maar misschien zit ik daar toch wel een beetje mis. Ja. We zien dat er komt een wet aan in Europa. Die is ook al volgens mij in stemming geweest. Ja. Waarbij ze zeggen, als jij als website crypto gaat accepteren als betaalmiddel... dan... kun jij maar tot €1000 ontvangen van een wallet die niet
waarvan we niet weten van wie die is. Dat is een unhosted wallet, noemen ze dat. Ja. Nou, dat is... daar gruwelen de bitcoiners van. Ja. Het is technisch ook ontzettend lastig, moeilijk, vervelend, weet ik veel. Dus wat dat betreft is het echt slecht nieuws. Lightning is per definitie anoniem. Dus wat hier eigenlijk staat is... u kunt straks met Lightning gewoon lekker gaan betalen tot €1000. Ja. Nou, voor de meeste betalingen die je doet, is dat helemaal oké. Ja. Boodschappen, weet ik veel. Er staat ook, ja, het geeft ruimte, want het geeft duidelijkheid wat wel en niet mag. Ja. Dus dat is wel weer het goede nieuws. Ja, wel Het is interessant, niet. ja. Het is niet. Je weet ook dat op Lightning, niet in tegenstelling tot wat Kaag wil, €100 en dan al die gegevens op een centrale plek ter analyse. Hier staat eigenlijk: u kunt tot €1000 digitale cash uitgeven. Ja. En Per keer. Ja. per keer. Ja. En wij weten al dat ze dat toch niet kunnen aggregeren, want dat is onmogelijk, want het is Lightning. Ja. Dus echt digitale cash. Ja. Dus aan de buitenkant lijkt het een beperking, maar misschien is het juist wel een facilitering. Ik denk dat ze stiekem het doosje van Pandora op een kier hebben gezet, zonder dat ze er erg in hebben. En dit gaat over het Europees... Ja, het is Europa. Ja, het is Europa. Ja. En hebben we het op Europees Parlement, geloof ik, hoor, toch? Ja. Wat zeggen ze nou eigenlijk? Ja, ze hebben het ook over NFT's, maar to restrict transactions in cash and crypto assets. They want to cap payments that can be accepted by persons providing goods or services. Dus websites, winkels. Ja. They set limits up to €7.000 for cash payments. Dus als je nog met cash betaalt, kan je tot €7.000 in de winkel betalen. En €1.000... Wat ik alweer zo frappant vind, dat ze tussen haakjes zetten, $1.084. Dus blijkbaar komt het toch ergens uit Amerika. For crypto asset transfers where the customer cannot be identified. Ja. Okay. En nou ja, oké. Ik bedoel, het is in ieder geval een begin. Maar dat zou er dus potentieel toe kunnen leiden. Omdat je net al zei van, nou ja, dit lijkt slecht nieuws, maar misschien is het wel verkoopt goed nieuws. Dat we uiteindelijk eindigen met 2 goed nieuwsberichten. Als we tenminste dit als goed nieuws uiteindelijk beschouwen. Ja, daar heb ik wel heel erg... Ja, nee, heel goed. Ja, maar je zit inderdaad... wat vinden we hier nou van en hoe ga je dit uitwerken? En dat is natuurlijk vraag 2. Maar ook hiervoor geldt natuurlijk to be continued. Dus we gaan kijken hoe dit gaat uitwerken. Jij zegt in ieder geval, en dat vind ik een belangrijke uitspraak, ze hebben het wellicht zelf niet door daar in Straatsburg of in Brussel, maar dit zou wel eens de doos van Pandora kunnen zijn. Ik denk het wel. Ik denk dat een aanzet kan zijn om te zeggen, hey, we kunnen met Lightning betalen. En ik betaal alles wat ik niet wil dat de overheid ziet wat ik doe. Ja. Wat ik privé wil houden. Dat doe ik in Lightning. En ik denk dat of in cash. Ja. Lightning, dus je hebt naast cash zo meteen Lightning. Ja. En dat betekent ook dat we in ieder geval met een veiliger gevoel afscheid kunnen nemen van het papieren geld. Ja. En ik denk dat voor een hoop mensen ook belangrijk is. Zeker. Dus het leek slecht nieuws, maar het is waarschijnlijk toch goed nieuws. Het is niet zo slecht als dat je zou denken. Ja. Heel goed. Corrigeer me maar. Ja. Dan de echte meevaller. Nou, die is... Ik weet niet of dat... Maar ik vind het altijd heel erg... Dit vind ik zo lachen. Dat is vanuit Bitcoin Magazine is... er is een oproep gedaan op Reddit. Ja. En je weet dat ze... was het vorig jaar of het jaar daarvoor... dat ze dat gamebedrijf in Amerika zo hadden gepompt, weet je niet? Dat er zoveel mensen die short waren gegaan... in Wall Street zoveel geld hadden verloren... omdat er massaal gingen mensen die aandelen kopen... en dat werd ook allemaal gecoördineerd op Reddit.
En nu hebben ze op Reddit een oproep geplaatst om op 1 april... dat is zaterdag geloof ik... een massale bankrun. Dus dat we allemaal cashgeld op gaan nemen bij de banken... en dan kijken wat er gebeurt. En... ja, noem het maar even de Citizens Stress Test on Banks. En wereldwijd. Ja. Dus ik ben echt... alleen al het idee dat het gebeurt. Ik denk als mensen, als bankiers dit lezen... dat ze zich kapot schrikken. Oh jee, hebben wij genoeg geld in onze ATM's zitten? Ja. Ik ben gewoon benieuwd wat er gebeurt. En ik moet dan wel lachen dat... natuurlijk steeds vaker voor gaat komen, dit soort acties. Ja. En die zijn dus te coördineren. En de reden dat die banken in Amerika eronder uitgingen... was juist omdat ze 24/7 kon je daar geld opnemen. Ja. Ja, en die hadden gewoon niet zoveel geld. Dus die vielen gewoon omdat ze zeiden... ik wil mijn geld. Ja, dat heb ik niet. Oh, ja, dan moet ik mijn onderpanden gaan verkopen. Ja, maar als ik die verkoop, dan zijn ze veel minder waard... dan waar ze voor op de boek staan. Ja. Dan zeg je, dat is vervelend. Dus eigenlijk bent u gewoon uw geld kwijt. Ja, en om dat te laten zien... kun je het beste met elkaar gewoon eens zo'n experiment doen. Dus ik zie dit ook een beetje als een wetenschappelijk experiment. Maar je moedigt mensen in ieder geval op zijn minst aan... luisteraars naar de podcast, om hier eventueel... misschien is het te laat, want ik weet niet hoe laat wanneer we online komen te staan. Maar ik denk dat we dat... nou, misschien vrijdag. Hè. Meestal proberen we op vrijdag in ieder geval de podcast op Spotify te hebben. En anders hebben we de volgende podcast misschien wel weer een leuk item om te kijken hoe is dat nou verlopen. Okay. Ik vond het goed nieuws omdat het een... ik moet ervan glimlachen. Dus dan is het goed nieuws, denk ik dan. Ik dank je hartelijk opnieuw voor je commentaar en je toelichting in deze 24e aflevering van Visie Visie. Ik ben er ook heel erg voor, omdat goed denk... leven en dood, goed en kwaad, dat zijn grote woorden. Maar ik denk dat daar deze podcast op een bepaalde manier wel steeds opnieuw ook over gaat. Dus mensen, hou dat in de gaten en blijf luisteren. Oké, Hans. Nou, volgende keer hebben we de 25e aflevering. Ja, een klein jubileum. Een klein jubileumpje. We kijken wel even of we daar nog iets mee gaan doen. Oké, bedankt voor het luisteren. Oké, tot de volgende keer. Ciao, ciao. Ciao. Dit was de podcast Visie Visie. Kijk op visiavisie.nl voor meer. Tot volgende maand.